Goedemorgen, het is vrijdag. Welkom bij een nieuwe vlog. Het is bloody hot. Dus wij gaan nu even naar de bibliotheek en dan naar mijn ouders. Dus ik neem jullie mee. We hebben allemaal boeken geleend. We gaan wat even de schoenen aan doen. Wil jij het uiltje aan Ede laten zien, Niels? Het hoeft niet meer één, nogmaals. Die van jou. Een bakje kan je ook lekker mee scheppen. Hier kan je ook mee scheppen. Een bakje. Een grote modelletje. Dat was de vorige. Oh, het is dit stoepje staan. Ja. We zijn weer thuis. De kids liggen op bed. Of ik ben weer thuis. Zij was niet mee. Dat was heel relaxed. Goed ingereed. Maar wel heel relaxed. En we zijn dus even naar de bieb geweest. Dus ik dacht, ik ga even de boekjes zien. We hebben maar een paar boekjes gehad. Want we hadden een deel hadden we verlengd. Want die wilden ze graag houden. Deze. Lego Star Wars. Zoek de galactische helden. Die zijn sowieso gek op Lego en gek op zoekboeken. Dus een mooie combinatie. We nemen ook altijd één of meerdere boekjes waar hij iets kan leren. En nu wilde hij iets met Engels leren. Dus dit is Woezen en Pip, mijn eerste Engelse woordjes. Maar dit is dus, ik heb dus even heel kort met hem in de bieb er doorheen gekeken. En toen zei hij, was er bijvoorbeeld een ridder in. Toen zei ik, ridder, dat is knight. En dat is grappig, hè? Prinses is ook prinses in het Engels. Nou, zo gingen we even een paar woordjes door. En ik vroeg aan tafel, zei ik, ja, weet je nog een woord dat we hadden geleerd? Knight, zegt hij, prinses. Ja. Hoe dan? Goed. Verder hebben we deze. Gezocht. Koen Konijn de Boekendief. Een leuk boekje. Ik heb een voorleesboek. Ik wil een voorleesboek met verschillende verhalen zeg maar meenemen. Op vakantie. En ik ben even gewoon aan het kijken welke het leukste is. Deze is. Daar buiten loopt een schaap. Voor Eden. Mijn eerste 100 woorden vlakjesboek. En vakantie van dieren. Maar dit zijn andere woorden, daar staan ook dieren bij, maar ook sinaasappel en bloem en schoenen. Op zich zijn het woorden die ze al kent, maar ze vinden het wel leuk om te doen, ook met die flapjes. En dan van het muizenhuis heb ik op de kermis. Dus ja, die heb ik gehaald. En nu nog een paar dingetjes doen en dan lekker relaxen. En morgen wordt het dus nog warmer dan vandaag. Even kijken wat we gaan doen, want de speeltuin hier in de buurt is dicht. Why? Daar hebben we water. Oh, dus we moeten even denken wat we gaan doen. Maar goed, eerst moet ik nog wel het huis schoonmaken. En is hier nu 26 graden. Nou, is een graad wel koeler dan net. Dus komt allemaal goed. Goedemorgen, het is zaterdag. Ik heb vanmorgen schoon gemaakt. Dus ik ben vrij laat. De douche is nu 11:30. Ik ben al even aangekomen. Ik heb heel weinig aan, want het is bloody, bloody warm. Het is code oranje. Dus dat is lekker. Ik heb er verder geen last van, ik vind het heerlijk. Maar ik heb wel weinig aan, dus het heeft ook helemaal een soort splitje nog aan de zijkant. Maar er kan niks gebeuren. We krijgen zo'n voorstelling van de politie. Heb ik begrepen? Hoor hierbij, je hoeft geen steen. Dus het wachten is op papa en dan kan de show beginnen. Ik heb de cupcakes gebakken. Let niet op mijn versierd eruit, het moest even heel snel. Ja, nou, ga maar lekker de glijbaan op, laat het beestje maar leven. Oh, die leeft niet meer. Nou, het is hier een feest. Ik had net mijn camera niet mee, maar het was echt heerlijk. Want het was bij een speeltuin die helemaal in de schaduw ligt. Met een lekker badje en fietsjes waar ze dan samen op gingen zitten. Ik heb wat gefilmd met mijn mobiel, dus dat zal ik ook eventjes. Misschien heb ik dat hier al tussen geplakt en anders komt het nu. Ja? Goed zo. Goed drinken. Dus dat was eigenlijk helemaal prima. En
Nu heb ik eventjes, ik had hele droge voeten, dus ik heb sokken aan. Het zijn Tweety sokken. En Elin noemt dit Milo. Ze heeft ook een knuffeltje van Milo. Nou, ik weet niet waarom het Tweety Milo heet, maar goed. Milo. Dus ik was helemaal verbaasd dat ik Milo sokken had. Ik was haast mijn sokken aan het opruimen. Gewoon eventjes onder van die sokken die ik nooit meer draag, waar gaten in zitten. Of, nou ja, dit soort hysterische dingen draag ik eigenlijk ook nooit. Behalve dus af en toe thuis. Maar toen zag ik deze dicht. Ik denk, oh, die moet ik even boven op de stapel liggen als ik een keer crème op mijn voet smeer. Dus ik heb nu even crème op mijn voeten. Normaal doe ik dat 's nachts. Maar ik heb de gedachte aan met sokken aanslapen. Nu word ik echt licht onpasselijk van. Het is gewoon veel te warm. Dus ik dacht, dan doe ik het nu even. Kan ik beter handelen. Morgen hebben wij 's ochtends een verjaardag. En 's middags heeft Niels een voorstelling. Vorige keer hadden we het circus en nu hebben we Woeste Willem. Maar ik denk dat Sven daar met hem heen. Ik moest een oud shirt meegeven. Dus dat heb ik alvast klaargelegd. En het wordt weer bloody warm morgen, dus ja, ik ga nu lekker mijn make-up eraf halen, want het is plat. Met mijn vriendin. Hey, boepelknoes. Wat is er? Goedemorgen, het is zondag en we hebben zo'n verjaardag van mijn neefje, achterneefje, het is hoe je het noemt. Ik heb voor het eerst een tijdenweers oorbellen in. Deze van ASOS. Ik heb dit hemdje aan van, volgens mij, ik weet het niet meer, Stradivarius. Een broekje van, weet ik eigenlijk ook niet. Nou, dit schiet lekker op. En Vans en mijn enkelbandjes. Ja, ik zal het laten zien. Het is natuurlijk nog steeds super warm, dus het moet een beetje luchtig blijven. Maar nu zijn we Elin's sandalen kwijt. Dus hier moet ik eventjes gaan zoeken. Wordt hier druk gespeeld? Een Transformer, ja. Wat een kot. Wij zitten buiten. Oh, ja. Wij zijn terug van het jaar, het was heel gezellig. En nu ben ik even lunch aan het maken. Eden die heeft het gegeten. Oh, dat gaan we zo doen. Sven en Niels zijn naar Woeste Willem, de theatervoorstelling. En dat is buiten, dus ik hoop dat er wat schaduw is. Dat is waar we vorige week ook wat circus hadden. Maar goed, dus ik ga even lunch maken. Ik ga een soort teriyaki noodles maken. Op vakantie eet ik heel vaak een pasta met teriyaki en van die all-inclusive dingen hebben ze vaak. Mega lekker, thuis eten dat nooit. Ik had ineens zo zin in, dan ben ik gek. Dus ik heb de ingrediënten in huis, kom maar meemaken. Nou, ik ben heel benieuwd. Heb je zelf gedaan? Goed hoor, nou pak je fietsje maar. We gaan even in een oversized hemd van mij van vroeger. Gaan we even nog naar buiten, want ik doe niet helemaal wat slapen. Ze is in de auto slapen vallen. Nou, tasje maar hier. Dat is altijd natuurlijk een beetje lastig, want dan slapen ze 20 minuten, wat natuurlijk veel te kort is. Maar zo kan het daarna ook niet. Je zit hier vast. Oké. Wil je zonnebril? Ja, en mooie stipjes. Met mooie stipjes, oké. Dus we gaan nu toch maar even naar buiten. Dit is een oud shirtje van mij, met Mickey Mouse erop. Santorini. Het is een beetje groot, maar toch lekker katoen. Lekker luchtig. Het is inmiddels een behagelijke 27 graden hier binnen. Heerlijk. Maar goed, ik zag ook bij mensen op Instagram iets van 31 voorbij komen. Dus heb ik nog relaxed. Ik zei tegen Sven net, best wel bizar om te bedenken dat ik dus twee keer dat het de afgelopen jaar zo heet is geweest. De ene keer was ik hoogzwanger van Elin. Toen ik van Elin beviel was het volgens mij 38 graden in mijn hoofd. 35 en heel bloody heet. En de tweede keer was net na mijn operatie aan mijn buik. En toen moest ik zo'n pak aan. En toen was het ook zo warm. Dus weet je, voor mij is dit easy peasy. Maar goed, ik ga nu lekker nog eventjes op de tablet Netflix of video landen. En dan ga ik de vlog ook afsluiten. Ik heb niet heel veel gefilmd vandaag. Het was een beetje hysterisch. Elin wilde namelijk niet meer slapen na haar slaapje in de auto.
Niels had niet zijn beste dag, dus het was gewoon een beetje een hysterisch gebeuren. Het eindigt allemaal liefdevol en goed, maar het proces naartoe was pittig en het was ook gewoon er te warm voor. Dus ik heb gewoon niet zoveel gefilmd. Dat kan gebeuren. Ik zie jullie volgende week weer. Doeg!